Hoi en welkom weer in een nieuwe video. In deze video ga ik met deze tafelloper van de Action. Dit is nepleer en deze lag in de schappen voor €3,99. Drie verschillende items maken voor plantjes. Laten we maar gelijk beginnen. Ik heb deze potjes. Deze is de papaya. Deze is van 99 cent IKEA. En hier ga ik een plantenhanger van maken. Ik gebruik hier voor een klein ontbijtbordje. Als je een passer hebt, kun je het daar natuurlijk mee doen. Dat is allemaal veel gemakkelijker. Maar natuurlijk, terwijl ik iets nodig heb, kan ik het hier niet vinden. Dus ik denk dat ik die al een keer lang geleden weg heb gedaan. Het is lang geleden dat ik een passer heb moeten gebruiken voor school. Anyway, wat ik heb gedaan dus, is ga hier eigenlijk de cirkel zelf opdelen in totaal vier vakjes. En dat doe ik steeds gewoon uit de hand met een centimeter tussenin de rondingen door laten lopen. Daarna deel ik het geheel nog een keer in vier vakken extra, door er in totaal acht vakken zijn. En tussen die lijntjes in doe ik steeds om en om eigenlijk met een stellingmesje het leer doorsnijden. Om dadelijk op die manier een soort gatenpatroon te creëren. Zo op het eerste gezicht zou je denken van, er gebeurt niet veel. Maar dadelijk als je eenmaal hangt, kun je zien hoe mooi dit gaat hangen. Verder is qua soort koord dat ik hier gebruik. Dit komt gewoon van de Zeeman af. Ligt bij het Breigaren. Was één rolletje, maar €1,79. Hartstikke goede koop. En dit doe ik eigenlijk in de vier hoeken vastmaken. En dat is het. En hier hangt de eerste plantenhanger helemaal klaar aan mijn rekje. Zoals je ziet, het potje komt er nog mooi doorheen en het zit een soort van zakje. Hangt het nou eigenlijk? Gaan we door naar de volgende. De volgende is iets simpeler. Weer doe ik de omleiding van het potje aan de onderkant. Eerst helemaal uittekenen. En nou doe ik eigenlijk een vier verschillende kanten banners toevoegen. Deze banners doe ik verder rest nog een afgerond rondje geven. Zodat het allemaal iets ronder is in plaats van heel boxy. Want dat is meer de soort stijl die ik wil creëren. En dan kan ik hem uitknippen. Om het koordje eraan vast te maken, pak ik hier deze One Punch Hole gaatjesmaker. En daarmee doe ik de gaatjes in het leer maken. Ik heb er wel twee keer overheen moeten gaan om echt helemaal goed doorheen te kunnen komen. Maar dat was eigenlijk al het hele simpele eraan. Eens wat ik nou nog toe hoef te voegen is koord. Ik kies deze keer voor deze geel macramé koord. En die doe ik gewoon aan elke hoekje één stuk koord. Nou, afhankelijk van hoe hoog je hem op wil hangen, moet je zelf natuurlijk kiezen wat de lengte is van het touw dat benodigd is. Bovenin maak ik nog een knoopje en hij is klaar om opgehangen te worden. Gaan we dan naar de laatste van deze video. Kijk, soms is een potje leuk, soms niet. Soms is het leuker om er juist net iets meer mee te doen. Deze keer ga ik er een heel zakje omheen maken. Ik doe even uitmeten of de stof, of in dit geval het leer, helemaal goed uitkomt. Heel simpel. Ik heb de stop dubbel gevouwen. En als je een naaimachine hebt, kun je dat natuurlijk gewoon met een naaimachine doen. Maar die heb ik hier niet bij de hand. Dus in dit geval is het de trusty naad en het draad dat ik doe gebruiken. En ik doe eigenlijk gewoon steeds om en om, steeds zigzaggen er doorheen. Eerst eenmaal van boven naar beneden en daarna weer van beneden naar boven. Zodat hij uiteindelijk helemaal vol gestikt zit, als het ware. De basis van de zak is nou af natuurlijk. Als je hem zo binnenstebuiten doet keren, gaat hij niet rechtop zitten. Dus wat ik nou doe is, ik pak de twee hoekjes en die breng ik naar elkaar toe. En die doe ik aan elkaar vastmaken. Op deze manier heb ik een soort rondere onderkant. Zoals ik hier nou laat zien. En gaat dadelijk het potje iets beter blijven staan. Ik heb iets te veel stof gebruikt. Dus ik doe hem hier een stukje afknippen. En dan doe ik nog een gedeelte omflappen. Om het iets meer karakter te geven. Dit losse flapje doe ik nog even hier vastzetten aan de zijkant. En dat is het ook alweer voor deze DIY. En hier staat hij heel leuk met mijn plantje erin. Ja, dat was hij alweer. Hopelijk vonden jullie dit een leuke video. Als je hem leuk vond, vergeet deze dan vooral een duimpje omhoog te geven. En wil je deze video's vaker zien, doe ook vooral abonneren op mijn kanaal. Tot de volgende keer weer. Doei!